de middag blijft het bewolkt. Uit en terug rein, lichte rein, soms reint het stevig, maar daar zit ik wel eens even een mix bij. Mooi hagel, mooi weer te snieën. En het is wat onleig. Koud is het, wetterkoud. En de temperaturen net volle hoger dan 5 of 6 graden. Ja, en het waait ik nog stevig. In het kust- en waardgebied een huddewind krijgt 6 ontzon. Misschien bij vlagen wel even sterker. En op het Vestloon een vrij krachtige wind krijgt 5 ontzijs. En de jongen aan het begin van juni misschien nog wat rein, maar daarna klaart het vlug op en streamt ik koudere lucht aan. En het jouwt letter juni af. Vannacht alweer kans op een enkele maartse bui. De temperaturen vannacht zijn om en bij de 2 of de 3 graden heen. En dan de wind, die neemt wel wat aan, wordt wat minder sterk, matig want vrij krachtig en krachtig in het kust- en waardgebied. En die wind komt vannacht uit het westen tot noordwesten waai. Morgen ik maartse buien, maar ik wil eens even wat zinnen.